gaan de tekening verder afwerken door een aantal zaken te verbergen. In dit geval, we gaan de leer van de lokale verbergen. We gaan misschien hier nog een kleine correctie doen. Bijvoorbeeld dit meetpunt stond in de hoek. Maar als we dan naar deze hoek slepen, dan krijg je weer een zuivere extensielijntje dat wat oversteekt. Nu, het is uiteraard geen volledig uitgewerkt plan. Maar iets wat je in de meeste plannen wel tegenkomt zijn objecten. Zoals meubels, keukenelementen en andere. Dat zijn symbolen en in AutoCAD maken we die door gebruik te maken van blocks. En blocks, dat is een groep van tekenobjecten, gelijk wat erin steekt, die samen gebundeld worden, een naam krijgen en nadien meerdere keren kunnen opgeroepen worden. Op die manier moeten we een symbool maar één keer tekenen en kunnen we het onbeperkt opnieuw gebruiken. Dat helpt ook in de efficiëntie van AutoCAD. Een blok moet maar één keer in het geheugen opgeslagen worden. En elke keer als je een nieuwe instantie plaatst, een nieuwe kopie ervan plaatst, is dat maar een heel beperkt hoeveelheid extra geheugen die nodig is om enkel de positie en de schaal en de rotatie van dat object bij te houden. We gaan bijvoorbeeld een eenvoudige stoel tekenen. We trekken van een rechthoek. We gaan hem misschien hier direct in het lokaal tekenen. De snap-mode staat aan, de raster staat ook aan. Dus we tekenen een eenvoudige stoel van bijvoorbeeld 450. Even opnieuw. Van ongeveer 450 mm breed en 350 mm lang. We kunnen dan eventueel de vorm van die stoel nog een beetje gaan verfijnen. Door bijvoorbeeld een hoekpunt een beetje op te schuiven. Bijvoorbeeld 30. En volgens de raster. In dit geval was dat niet zo verstandig, omdat onze stoel niet direct op het raster stond. We gaan een paar stappen nog gedaan maken en het is misschien duidelijker als we de stoel exact op een rasterpunt zetten. Waardoor we wat gemakkelijker de afmeting kunnen aanpassen. Je ziet bij het editeren van een polyline kunnen gebruik maken van de grips. Op vertex niveau kunnen we een vertex verplaatsen, vertices toevoegen of verwijderen. Op niveau van een edge of een lijn kunnen we ook punten toevoegen of een lijn omzetten naar een cirkelboog. Als we deze stoel bijvoorbeeld een iets meer gebogen rand willen geven. Convert to arc. Dan heeft die stoel een cirkelboog. En dan kunnen we een tweede cirkelboog gaan tekenen. En in dit geval kiezen we een cirkelboog. Kijken we de verschillende tekenmodi. Bijvoorbeeld center, start en end. Center is hier het middenpunt. Start, einde. Dat is niet direct wat we willen, dus we gaan de boog in de andere richting zetten. En dan gaan we die nog een klein beetje verplaatsen. Door een beginpunt en een eindpunt op te geven. Dit is een zeer eenvoudig symbool. Maar we gaan in het grondplan ook een eenvoudige symbolische weergave maken. Nu, zolang we dat hier doen, zijn er een paar losse lijnen. Nou, we kunnen die eventueel op de leer meubels plaatsen. Wat we gaan doen, is een blok gaan maken. En een blokdefinitie, create blok, geven dat blok een naam, zeg bijvoorbeeld stoel. We kiezen een basisreferentiepunt. In dit geval kiezen we hier het midden van de leuning achteraan. Dan kunnen we objecten selecteren, bevestigen, maar dat is eigenlijk voldoende. Oké. Wat we nu krijgen is dat dit één enkele entiteit wordt. We kunnen die via zijn grip gaan selecteren en plaatsen. We kunnen daar kopies van maken. We kunnen die ook spiegelen. Uiteraard alles wat we met gewone objecten gaan doen. We laten het origineel staan. We hebben yes gedrukt. Dat was niet de bedoeling. We kunnen op elk moment dat opnieuw doen. Dus dat zijn de objecten. Bevestigen. Eens de punt en het tweede punt om een aslijn aan te duiden. Erase source objects null. En dan hebben we spiegeling getekend.
dezelfde manier kunnen we ook een tafel tekenen. Een eenvoudige tafel, begin ergens rechthoek te tekenen met een afmeting van bijvoorbeeld zijn 3 stoelen, 3 keer 60 is 180, we gaan iets minder pakken. 1600 in de ene richting en 800 in de andere richting. En dan hebben we ongeveer de basisvorm van onze tafel. Het is natuurlijk een zeer simpele tafel. Maar het feit dat we dat als een symbool ook weer gaan maken. Bijvoorbeeld hier ergens proberen in het midden te plaatsen. We zijn een beetje op zicht aan het werken. Als we van dat symbool, als we misschien gewoon het geheel selecteren, als we nu een nieuw blok gaan maken, create, dan nemen we dat blok tafel met 6 stoelen. Ons basispunt kunnen we hier op basis van het midden doen, het midden van de tafel. De objecten die we nodig hebben, select objects, heel deze reeks, bevestigen. Oké, nu wordt dit 1 symbool. Tafel met 6 stoelen. Nu, dat symbool van die stoelen bestaat nog steeds in de tekening, dus via insert. Dan kunnen we in de lijst gaan selecteren en we zien dat we stoel en tafel met 6 stoelen als 2 definities al bestaan. We kunnen schaal en rotatie laten we zijn, maar we zeggen insertion point specify on screen. Dat wil zeggen, we gaan het punt op het scherm plaatsen. En dan kunnen we een nieuw symbool, een nieuwe kopie van die stoel maken. Op die manier. Nu doen we het manueel, maar je vindt via de bibliotheken van AutoCAD en online en andere libraries die je kunt downloaden, vind je reeksen van blocks. En die blocks kunnen we zelf maken zoveel als we willen. We kunnen die blocks ook gaan aanpassen. Stel dat we zeggen we zijn met die stoeldefinitie niet helemaal tevreden, dan kunnen we hier die blok gaan editeren in de blok-editor. En nog even bevestigen dat het juiste element geselecteerd is. Dan komen we in een iets andere tekenmodus van AutoCAD. De blokeditor, dat wordt ook geïllustreerd door de andere achtergrond. En hier kunnen we nog aanpassingen doen. Bijvoorbeeld, we gaan nog een offset maken. Bijvoorbeeld door het punt. We zouden een begin- en eindpunt aan om de afstand op te geven. En dan de zijde waarin de offset moet gebeuren. En dan kunnen we eventueel nog 2 lijnstukjes tekenen die de eindpunten verbinden. Die 2 lijnstukjes tekenen. We zijn klaar. En dan kunnen we hier in de blok-editor. Je merkt dat het AutoCAD een extra tab toevoegt op het moment dat de bloks bewerkt worden. Dat is de blok-editor, waar je een paar extra mogelijkheden hebt. Als we daarop klikken. En in Home hebben we nog altijd onze extra knop om onze blok-editor af te sluiten. Maar bij blok-editor hebben we een paar specifieke eigenschappen. We kunnen heel wat zaken nog er gaan insteken. Maar voor de basis van blocks, we gaan gewoon een statisch element nemen, dan is dat voldoende. We zouden het nog kunnen verfijnen door een kleine afrondingsstraal in te voeren, maar dat kan je eventueel zelf proberen. Close block editor. En je krijgt een waarschuwing. Je hebt wijzigingen aangebracht. Wil je die wijzigingen bewaren? Ja, save the changes to blok met de naam stoel. En al de andere stoelen die reeds geplaatst zijn, volgen deze definitie. Dus dit is het systeem in AutoCAD om symbolen te maken en symbolen te laten herhalen. En op die manier zouden we bijvoorbeeld een basisblok kunnen maken voor een deur, blok voor een stoel, blok voor een kast. Dan gaan we misschien even een tweede voorbeeldje geven. We gaan gewoon een kast tekenen als iets rechthoekig. En we gaan onszelf een beetje vereenvoudigen door een kast gewoon als een heel klein symbool van 10 op 10 units te tekenen. En je moet een beetje opletten, je ziet de cursor niet zo gemakkelijk, omdat onze gridsnap actief staat. Maar dat is bijvoorbeeld een symbool voor een kast. We selecteren het allemaal. Create. We noemen dat kast. Een basispunt. Pickpoint. Het hoekpunt van de kast. De objecten waren al geselecteerd. Ja, 6 object selected. We kunnen eventueel de selectie opnieuw maken. Dan kunnen we hier voor de rest ons blok gaan bevestigen. Nu zit het kastobject. En we kunnen de eigenschappen van dat element, we kunnen dit nog gaan verschalen.
Bijvoorbeeld voor de uniforme verschaling. Ze zegt oké, ik wil een vierkante kast gaan maken. Dat is een beetje overdreven. Of via de properties. Dan kunnen we het object rechtsklikken. Quick properties. Dan heb je een paar directe eigenschappen die je hier kan zien. Of we kunnen eventueel rechtsklikken en zeggen de uitgebreide properties. En dan verschijnt het properties palet. En dan zet je de belangrijkste eigenschappen van het geselecteerde object. Wat voor type het is, de algemene eigenschappen die alle objecten hebben. Dan de geometrische eigenschappen. En bijvoorbeeld de schaal staat hier op 250. En we hebben het uniform verschaald. En als we nu zeggen, we gaan een kast maken 200 in de lengte. 40 in breedte. En voor de z maakt het niet zoveel uit, omdat we... dat we maar een tweedimensionaal plat object hebben. Dan kunnen we het gaan veranderen. Nu, we merken wel, we hadden ons oorspronkelijk blok getekend op een afmeting van 10 op 10 op 10. Dus deze schaalfactor gaat daar rekening mee houden. Dus die 10 wordt dan, maal 200 wordt 2000, wordt 2 meter. Dat zou kunnen zeggen, het is gemodelleerd als millimeter. En als we hier in centimeter denken, dan kunnen we de reële afmeting van die kast gaan opgeven. Palet kunnen terugsluiten en dan kunnen we onze kast als een symbool gaan plaatsen. En we kunnen meerdere kopies maken. Dus op die manier, als je gewoon een eenvoudige verschaling hebt, kan hetzelfde blok gebruikt worden voor verschillende soorten kasten. Als je complexere verschalingen wilt gebruiken, dan moet je werken met parametrische of dynamische bloks. Maar dat is iets wat voor deze introductie ons te ver zou leiden. Dus we hebben het principe gezien van de bloks, van de symbolen. We hebben gezien hoe we bloks kunnen maken. We hebben gezien hoe we bloks kunnen toevoegen die al gemaakt zijn. We kunnen bloks kopiëren, zoveel als we willen. Plaatsen in onze tekening. En we kunnen blokdefinities veranderen met de blokeditor, waardoor de wijzigingen in één symbool, zelfs als het symbool in een ander symbool gebruikt wordt, als deze stoel werd gebruikt in het blok van de tafel met zijn stoelen, maar wordt nog altijd erkend als er verwijzend naar de originele blokdefinitie. Dan kunnen we die wijzigingen ook weer gaan doorvoeren. Op die manier kunnen we onze tekening verder verfijnen, zaken die herhalen, of dat nu een symbool is, of dat dat nu een gebouw is, of een heel lokaal, kunnen we op die manier eens een blok definiëren. En zo is het mogelijk om bijvoorbeeld een blok te maken voor een raam, en alle details van het raam erin te steken, en dat raam dan zoveel keer te kopiëren als je nodig hebt.